Jullie hebben hier al een paar maanden een paar kleine biggetjes rondlopen. Hoe beleven jullie dat? Wij zijn ontzettend blij met alle biggen die weer geboren zijn. Het is het derde nest van sommige biggen. En ze zijn 2, 3 en 4 juli zijn ze geboren. Ieder varken heeft een aantal gekregen. En het is gewoon altijd ontzettend leuk om een geboorte mee te maken hier op de boerderij. Wij worden er blij van, onze werknemers worden er blij van en de bezoekers uiteindelijk ook. En wat is nou het allerleukste aan die biggetjes? Wat is het allerleukste aan de biggetjes? Misschien dat Albert dat kan vertellen. Ja, als je een biggetje naar buiten gaat. Of een paar weken gaat een biggetje naar buiten. Loop allemaal uit elkaar en is heel mooi om te zien. Ja. Dus jij vindt het mooiste als ze weer naar buiten gaan, voor het eerst? Ja. Oh, knuffelen. Knuffelen? Ja. Ja, hoe ze op zich groeien. Ja. Ja, ze op zich groeien, dat snap ik. En u zelf? Ja, het kijken van hoeveel biggen ze krijgen en de kleuren vind ik heel erg leuk. En net als met Albert ook, van dat ze op een gegeven moment vanuit de stal, de oude stal waar we straks ook heel gaan kijken, dat ze hier naar buiten neerrennen. We hebben nog een paar oude filmpjes van onze vorige biggen. En als je die laat zien, nou, dat is echt heel erg leuk om te zien dat deze dieren zijn gewoon heel goed dingen aan te leren. En dat is gewoon geweldig om te zien. Nee, eigenlijk zijn het beesten die je niet echt kunt optillen, maar wel mee knuffelen als ze op de grond liggen. En dat vinden ze heel fijn. Als je ze gaat aaien op de rug, dan gaan ze vaak al op de zij liggen, zodat je ze onder de buik kunt gaan kriebelen. Dat vinden ze helemaal geweldig. Goeie thumbnail. Wil jij nog wat zeggen? Altijd het laatste woord, hè. En alle mensen mogen natuurlijk, de bezoekers mogen hier komen om ze te bekijken en eventueel te aaien. En altijd welkom. Maar het is wel heel grappig om ze te zien, dus welkom. En, hoe lang schatten jullie dat ze er nog zullen zijn? Ze zullen nou binnen 2 weken zijn de biggen allemaal weg. Dan gaan ze ongeveer allemaal weg, ja.